Maar dat mag de pret niet drukken. Er zijn geweldig veel voorbereidingen getroffen om deze avond tot een succes te maken. En nou, daar alle respect voor. Bedankt voor alle mensen die zich hiervoor al hebben ingezet. En we zijn heel blij dat onze burgemeester, de heer Milo Schoenmaker, deze avond hier is, in ons midden is. Om... Dames en heren, goedenavond. Wat plezierig en mooi om hier te zien en even iets tot u te kunnen zeggen voordat we aan het kerstwandeltheater gaan beginnen. Het regent en hoogstwaarschijnlijk zal dat ook nog wel zo een beetje door blijven gaan. Maar dat mag volgens mij inderdaad de pret niet drukken. Want de voorbereidingen voor deze editie van het kerstwandeltheater zijn volgens mij vanmiddag in de regen heeft gestaan met de voorbereidingen en er nu klaar voor is. Een heel groot applaus voor de organisatie. Maria, ik heb groot nieuws voor je. Hè? Voor mij? En je hebt mijn naam? Jazeker, ik ben Gabriel, een boodschapper van God. En hij is jou genadig. Je zult zwanger worden. Je zult een kind krijgen en je moet hem Jezus noemen. Maak groot de Heer, prijs hem, heilig is zijn naam. Maak groot de Heer, prijs hem, heilig is zijn naam. Jezus is zijn naam, hij is de redder die God aan de wereld geeft. Tot wie in hem gelooft. Ja. Dit zou het moeten zijn. Ja, het is goed. Is goed? Ja. Is goed? Ja, is goed. Goed, dan maken we nu een rij en dan mogen jullie er één voor één doorheen. Let op, de paraplu gaat in. Anders komt hij anders vies. Wij in de regen, jullie in de regen. Komt hij maar, één voor één. Welk schaap? Is er een schaap weg? Nee, toch geen. Oh! En dan zien we wel wat water. Oh nee, hè. Oh, en in het donker. Oh! Oh! Wat hier hebben we een schaap kwijt! Wat was die collega van mij, hè? Oh. Ik heb weer verloren. Kom! Laten we gaan! Jongen! Kom mee! Kom mee! We gaan kijken! Kom mee! En jullie onderweg in deze donkere nacht. Maar houd moed, want het licht zal het donker overwinnen. Wens ik je vreugde. Ja,
Heeft u zorgen, dan wens ik u vrede. Als alles tegen zit. Heeft onze burgemeester het ook niet gezegd? Dat je tolerant moet zijn. Tolerant, tolerant, daar komt dat woord weer vol. Kom, moet je daar eens in kijken. Kijk daar eens. Oh, wat zien jullie dat jonge stelletje? Wat zien ze er moe uit? Oh, zouden jullie nou ook nog een slaapplaatsje moeten hebben voor de nacht? Oh, nee hoor, daar begin ik niet aan. Ten eerste zit ons pensioen helemaal vol. En ten tweede, Letse was zwanger. Ja, er is hier gewoon geen plaats. Zwanger? Het lijkt ook nog een tienermeisje. Kom op, daar hebben we nog een plaats in de schuur voor. Nee hoor. Nee hoor, hij heeft hier geen plaats. Jawel. Vol is vol. Stuur ze maar door. Hotels genoeg hier. Ah, kom op. Jullie weten best dat alle hotels vol zitten. Zijn wij nog gastvrij? Precies. Volgens mij niet. Van het wereldwijde Romeinse Rijk. Hier luidt het bevel van Caesar Augustus, onze machtige keizer. Ieder inwoner van dit grote Romeinse Rijk moet zich laten inschrijven in de stad waar hij of zij vandaan komt. Zo weet de keizer hoeveel inwoners zijn rijk heeft. U bent allen op weg om zich in te laten schrijven in de stad van David. Bethlehem gedaan. Wat moet je met een koning? Koning die hoop geeft? Hoop op vrede? Hoop op liefde? Bestaat dat nog? Wanneer heeft deze ster geschenen? Wij zijn uit het oosten. Doe nauwkeurig onderzoek naar dit kind. U moet naar Bethlehem gaan. Daar zal u vinden wat u zoekt. En stuur mij een bericht. Hier in het vak, is dit de hele groep 2? Groep 2, u bent groep 2? Aangenaam, we zullen ons even voorstellen. Wie zien de wiezen? De wiezen uit het oosten. Wie komen uit Maria Parochie, wie Hengelo? En wie zijn helemaal hier naar het westen gekomen? Omdat we die een star hebben bekeken. En mensen, dat was niet zomaar een starregie. Nee, die star had een schijnsel en een straling. Dat had u nog niet van uw leven bekieken. Melchior hier, die weet er nog veel meer van. En Balthasar hier, die heeft de cadeautjes. Wij bestuderen dagelijks de sterren. En deze ster viel ons meteen op en vertelt ons van een nieuw begin. Er is in uw volk een koning geboren. Weet u het misschien, waar de koning is geboren? Of u misschien? We hebben zijn ster gezien in het oosten. En zijn speciaal hier naartoe gekomen om hem hulde en eer te bewijzen. La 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 la.
jou.